Dobrý den! Hello! This video I promise you to show part 2 of the television show where we were in. So I hope you will like this second video about how we are immigrating to the Czech Republic. Again, if you have any questions, put them down below and I will give you a reaction. And yeah, for now, enjoy the video. Grazie. In Ik Vertrek volgen we Nederlanders die op het punt staan te emigreren. Alle puin wordt straks gelijk gemaakt met de grond hier. Het ophogen van de camping dus. Wij zijn de stuk aan het verwijderen. Want het wordt onze slaapkamer. Er is het scheur in en zo. Het moet allemaal opnieuw gedaan worden. Maar dan krijgen ze een bericht waardoor alles verandert. En het slechte nieuws is eigenlijk best slecht eigenlijk. Want het komt er eigenlijk op neer dat we een beetje zijn voorgelogen. Of een beetje veel. Toen we dit huis kochten. Het schijnt dat er al 10 jaar een plan ligt om een autoweg langs onze boerderij te bouwen. En de boerderijen van de buren. En dat betekent dat wij niet mogen bouwen. Geen camping mogen beginnen, geen vakantiehuis mogen maken. Dus ik ben heel even echt heel zuur en boos. Dan is dit het resultaat na een uurtje jezelf hebben boos gemaakt. Hier zie je de verbrande balken. De grote verrassing die we tegenkwamen. Dus wederom genoeg te doen. Nu hun campingplannen in duigen vallen, storten Vincent en Marion zich op het maken van een bed-and-breakfastkamer. Maar ook dat loopt niet helemaal zoals gepland. Onverwachts gaan ze beginnen met de sloop van het gedeelte wat aan onze boerderij vastzit. Dit gedeelte is zo gevaarlijk dat het op instorten staat. Vincent is nou bezig met de betontegels voor onze B&B. Dus het is lekker werken zo. Hè Vincent? Ja. Er is de afgelopen dagen veel sneeuw gevallen, maar we zijn wel behoorlijk aan het balen. Want vandaag zou de betonwagen komen om het laatste deel beton te storten op ons fundament. Dat kan niet, aangezien het zeer koud is. Het heeft een beetje gesneeuwd. Ik denk dat er wel 20 centimeter sneeuw ligt. Hun eerste winter in Tsjechië is meteen de strengste in lange tijd. De extreme kou valt Marion en Vincent zwaar. Heel zwaar. Wat belangrijk is om te vertellen is dat wij 4 maanden in de sneeuw hebben gezeten, echt in de kou. Niet veel hebben kunnen doen aan het huis. We hebben binnen een beetje geklust om het hier een beetje bewoonbaar te maken en een leuke sfeer te creëren. Maar het belangrijkste is dat we toch wel in een behoorlijk dip zijn beland ook in de winter. Ook omdat we erachter zijn gekomen dat financieel allemaal niet haalbaar is wat we willen. Gewoon losstampen. Dat gaat veel makkelijker. Ja, maar dan hebben we hout in de dingen. Ja, doen we gewoon zo. Nou, en dan is dit onze oude B&B. Tenminste, dat was het plan om hier een B&B te gaan maken. Maar dit wordt voorlopig eerst dit wordt onze slaapkamer. Ja, de plannen zijn heel vaak veranderd. Ik zelf vind het niet erg. Want hoe vaker je over de dingen nadenkt, hoe beter het uiteindelijk wordt. Want een eerste plan klinkt mooi, maar als je dan echt in het gebouw bent en er langer leeft, dan denk je van, oh ja, maar dat is toch veel slimmer. Waarom niet? Dit is ons to-do-lijstje van 8 maanden geleden. En het is
eigenlijk 95% niet gelukt. Ja, muren verwijderen, stukken, riolering leggen, uitgraven, al dat soort dingen. Allemaal. Dan hadden we hier een lijstje met allerlei dingen die we moesten kopen en zo. Ik heb het in het begin wel geprobeerd, maar na een half uur klussen, ja, dan ga je naar binnen en dan helemaal bij de kachel helemaal opwarmen. Dus ja, dat was eigenlijk geen de grond beginnen was ook aan. bevroren en zo, dus je kon gewoon helemaal niks. Want toen we hier kwamen zeiden ze van nou, in februari, voorspelling, dan kan je misschien een weekje sneeuw hebben en heel koud. Ja. Nou ja, februari, maar het bleek dat het eind oktober al begon. Nou ja, dan zie je het gewoon niet zitten en dan ga je gewoon een hele dag tv kijken. En dan komt er gewoon niks meer uit en dan raak je zo in een negatieve spiraal, waardoor je best wel een beetje depressief wordt en denkt van ja, dit gaat nooit meer lukken en alles. De bodem van het leef- en klusbudget is in zicht. Over 3 maanden is al het geld op. De toekomstige snelweg naast hun huis dwarsboomt hun plannen met het campingterrein en de blokhutten. Dit is de camping. Dit is de camping nu, ja. Nee, camping Gaat niet lukken. gaat niet door. Dus ergens heeft iemand het niet verteld aan ons dat dat er was, want dat plan ligt er 10 jaar al, hè? Ja. 10 jaar ligt dat plan er blijkbaar al en het is ons niet verteld. Dus we hadden echt zo van, ja, maar we stoppen ermee, we doen de boerderij weg. Maar ja, dat kon niet. Want na een jaar is de verzwegen dingen, die kan je dan niet meer terughalen, zeg maar. Dus die tijd was verstreken, dus toen hadden we de boerderij. En dan ga je toch nadenken, ja, wat moet je dan? Je wil toch blijven en het is wel een mooie plek. Dus toen denk ik van, nou, dan gaan we ons echt focussen op de boerderij om daar appartementen te gaan maken. Dus daar zijn we wel mee begonnen. Ja. Zolang het niet zeker is of de snelweg er daadwerkelijk gaat komen, houden Marion en Vincent hoop dat ze toch een vergunning krijgen voor een minicamping. Goedemorgen, dames. Hallo. Ivy los. Goed zo, Luna, kom maar. Hallo, kippetjes. Lekker, hè? Nou, fijne dag, dames. Dobry den. Dat komt op ieder. Nee, hier zo. Ja, dobry. Ja, super. Dat kan dan ben je. Ja, dat Ja, onverwachts komen ze de autoband brengen. En ik dacht dat we ze gingen halen samen. Dus het Dat loopt... was volgens mij wel de bedoeling. We zijn dit afgeschreven banden, want die zien er wel nieuw uit. Dit zijn wel afgeschreven banden, maar ze zien er wel goed uit. Ja, Richard. To tu nech pro ty zedníky, to odnes. Nee. Jo? Čau večer. Čau večer. Večer dáme, ne? In de aanhanger, in de aanhanger. Oh, die is best zwaar. Ook dat is Tsjechië. Marion en Vincent, wat zijn jullie met die autobanden van plan? Hier zit een kuil. Dus wat zandzakken, wat autobanden. En dan kan je mooi zo heel die omgeving in de gaten houden. Daar als er mensen aankomen. En dan willen we hier zo'n semi-bunkerachtig iets met een ingang en een uitgang. Ja, we hebben altijd wilde fantasieën, maar... Jan! Ah, zo bedoel je? Ja. Ja, dat vind jij leuk, hè? Want dit wordt ons lasergame terrein. Dat is de bedoeling in ieder geval. Komt-ie? Nee! Kijk, en dan kan je bovenlangs zo weer erin kruipen van 2 kanten. Kan je er hier weer uit. We
We hebben gebrainstormd, wat eventueel wel leuk leek. Deze game was totaal niet wat we bedacht hadden of waar we bij stil hadden gestaan. Nee, het is echt puur gekomen doordat we erachter kwamen dat het financieel de appartementen, de camping rondom vergunningen, dat we dat niet gingen redden. Eraf meteen. De twee gaan ervan uit dat hun lasergamebaan een daverend succes wordt. Kniptang bij. En dat er genoeg geld in het laadje komt om de appartementen alsnog te kunnen realiseren. Ik was er nog een beetje sceptisch over. Maar ik heb ook mee onderzocht en denk van ja, misschien kunnen we toch wel ons brood ermee verdienen. Omdat er hier in de omgeving gewoon niks is. Dus ja, de jeugd die staat wel te springen op iets avontuurlijks, leuks, spelachtig. Zo. We zijn nu half maart. Het streven is 1 mei open. Ja, Ja, dus dat is dat we nog 1,5. plus minus 6 weken hebben om dit allemaal te bereiken. Ik denk 4 dagen opruimen. Ik denk een week. Ik zet het op een week. Ik ken jouw schatting. Dus 18 plus 7 is... Ja, reken maar uit. Je kan Is toch 15. even... Ja, dat kan niet. 18. 18, dus dan wordt de 25ste. Poging 15. Wij gaan vandaag naar een galabal met vrienden. En die hebben 2 kinderen. En het wordt via de school gehouden. De voetjes gaan wel van de vloer hoor, vandaag. Dat moet wel. Hoort bij het inburgeren, toch? Ik vind het goed. Oké. Kan ik mijn haar gaan doen? Hoi. Oh, sorry. Hesky. Oh, zo schön. Een haar mooi. Oh, ja. Super. A jsou tam 2 lístky, jo? Jeden vyhrává teď a druhý je do slosování. Něco takového, že to dají potom. To je dobrý, já Děkuji. A jsou tam 2 lístky, jo? Děkuji. Der Marion und Vincent sind hier zufrieden. Sie sind mehr freundlich. Am Wochenende, ja, wir gehen zu uns an Kaffee oder sie zu uns. Ondanks alle tegenslagen missen Marion en Vincent Nederland niet. En voelen ze zich als een vis in het water in het Tsjechische gehucht. Marion, what are you doing? Wij zijn een bunker aan het bouwen. De geweren zijn gisteren geleverd eindelijk. Daar zijn we heel blij mee. Het is vandaag 2 juli en er is nog genoeg te doen. Ik ga nu het dak erop leggen. What are you doing? What are you doing there? Ik ben de wc-bril aan het veranderen. Deze is heel vies. Zeg even wat je gaat remmen. Oei. Oei, oei, oei. Dit is rustig. Oh. Ja, rij je dan dichter bij de Marion Gotka, gek? Ja. Nee. Dat was best eng. Jezus. Ja? Er zit ook een vriezer in voor ijsjes, want Tsjechische mensen zijn gek op ijsjes. Nee, er zit geen vriezer in, schat. Oh, er zit geen vriezer in. Om 3 uur komen de mensen en dan gaan wij open. Dus wij zijn de voorbereidingen aan het maken voor ons openingsfeest. To Marion Gotka? Ik vind het ontzettend spannend. Ja, je zit ook met de taal en zo, dus de welkomstspeech vind ik heel erg eng om te doen. Het wordt heel kort, heel kort. Het systeem klapte meteen uit. Ik haal de stekker eruit en hij is meteen weer dood. Serieus? Ik ga het nou heel snel proberen, maar ik ben er bang voor. Op een of andere manier doet ons kastje het niet die het systeem ontvangt. Had ik van de week ook al last van. En gisteren, nee, vanochtend deed ik hem erin, toen deed hij het. En nu haal ik hem weer uit en is die weer, en er zit een accu in.
Dus ik denk dat hij iets probleem heeft met de accu, waardoor hij niet oplaadt of zo. Waardoor hij dus meteen uitgaat als ik hem eruit haal. Ik hoop dat hij aangaat, maar ik ben er bang voor, want dit heb ik al heel de week. Hij is echt kapot, denk ik, hoor. Er is echt iets niet in orde daarmee. Als dit zo blijft, betekent dat we niet echt een officieel spel kunnen spelen? Ik vind het ontzettend rot dat hij het niet doet. Het is onze inkomstenbron, dus het moet gewoon functioneren. Komt goed. Toch? Wel van het systeem. Ja, het is niet anders. We hebben alles overwonnen tot nu toe, dus dit ook, hè? Ja, nee, dat weet ik. Maar Belbert mag toch wel balen, of niet? Ja, tuurlijk. Nee, ik baal er ook van. Hallo. Weet je wat je moet zeggen, Marjan? Nee, ik zie het van huis wel. Ik heb alcohol, dus... Komt toch goed? Die zonne! Vanushka en Masenka. Hij is nat. Kijk hoe je me. Oké. We have the first flowers. We go that way. Oké, tak. Vítejte u nás. Děkujeme, že jste přišli a teď Lenka otevře náš laserlake. Ja, rozumím? Ja. Oh. Danke. Oh. Co to bylo? Come to the laser game. Everybody is free to walk around the field. I am here for questions, for the guns and everything. Just have a nice time. Het systeem werkt niet helemaal, maar de gasten kunnen wel gewoon lekker schieten. No, určitě to něco jiného a určitě to pozvedne naši obec, takže si myslím, že to je super. A Marion s Vincentem super. Jak se máš? Dobře. Ale máš tady nějaký krabičky na utírání, jo? Vidíš to? Tak začni tady odsud úplně, jo? Ja, toch. Ik heb werk in Tsjechië zonder dat ik de taal spreek. Dus daar ben ik eigenlijk best wel trots op. Ja, en het is mooi werk. Mion die had de gelegenheid om daar op de boerderij te kunnen gaan werken. Dus dat kwam mooi uit. Want Mion vindt het heel leuk om met dieren te werken. En daarbij, dat we toch iets van inkomsten hebben. Dus daarmee kunnen we ongeveer de vaste lasten kunnen we daarmee dekken. Dus de hypotheek en de elektra en dat soort zaken. Ik ben dit werk gaan doen omdat het niet zeker is of alles goed gaat lopen. En omdat ik een beetje ervaring heb, ben ik aangenomen. Hele. Hi. Kusje. Was hij? Ja? Moe? Over een uurtje staat de allereerste lasergamegroep op de stoep. Geen stress. Geen reden voor stress. Marion en Vincent hebben nog geen vervangende accu. Daarom sluiten ze het systeem maar aan op de stroom bij hun huis. Nu maar hopen dat dit wel werkt en dat de verbinding sterk genoeg is. Ben je er klaar voor? Ahoy, dobry den. Vincent? Martin. Are we complete? Yes? Then we can go to the field. Dobry večer. Večer. Wow. Does everybody speak English or not all? Or German? A little bit English? Anka, I have a belt for you.
Okay. Do you want or... Ja? We moeten eigenlijk een checklist maken wat we vergeten. Een asbak. When everybody is ready, you can come to me and I will give you a gun and a helmet. Do you want to be Terminator or sure. Poison Ivy? Terminator. Okay. Nice to meet you. Now we go inside to activate the system. Who is helmless? Where are you? There you are. Here you go. Don't shoot now. Yeah. Okay, we can go. Ik hoop dat alleen dat hij aangaat straks. Ja? Wanneer kunnen we beginnen? Ja, als het goed is moeten de geweren dat aangeven. We have to wait a few minutes and then... When it's good, the system will say, go for it. Just wait and wait. I'm gone. Okay, thank you. What is it? Oh. Yes. Go, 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 go! Damn it, damn it, damn it, point! Point! This is so cool. This is really cool. Vincent deed perfect. Ja, hij is daar echt voor geboren. Dus ik ben altijd een beetje meer op de achtergrond en ik regel alle social media en dat soort dingen. Ik heb het idee dat ze het leuk vinden. Ik hoor sommige mensen lachen. Na zdraví! Hodně se mi to líbilo, je to fajn. Zaběhali jsme se, je to fyzicky docela náročný. To be shooting it and shoot someone, I was a bit anxious, but it was good. It was good fun. Ano, jsou pohostinní, je tady přátelský prostředí. Cítí se tady člověk dobře, vážně. Ano, myslím, že uspěl. De kop is eraf. Eindelijk. We zijn open naar Een jaar. ruim een jaar. Een jaar en een maand. We zijn open, maar met totaal iets anders waarmee we hier naartoe kwamen. Dus dat is wel raar gelopen, maar Zo zijn wij. ja. Het komt vooral omdat wij het hier zo naar ons zin hebben dat wij gewoon niet weg willen. Dus ja, we zoeken naar echt een oplossing om te kunnen blijven. Wij zijn ontzettend gelukkig. Ja. Nooit meer weg hier. Even in een jaartje zet je iets neer. Ja. Dan zeggen ze in Tsjechië, ajeto. Ah, ja toch. Ajeto. Wilt u weten hoe het nu met Marion en Vincent gaat? Bezoek de website afrotros.nl/ikvertrek. I hope you liked the video about the television program where we were in and how we are starting the laser game. Did you like it? Please subscribe down below. I hope to see you next week. Have a nice day. Bye bye.